Corona kost recreatie al ruim 100 miljoen. Het is donderdag 2 juli. Dit is Zeeland Nu. Hoop gevestigd op de rest van het jaar. Gevangenis moet er over 6 jaar staan. En graag zoveel mogelijk rare loopjes in Zierikzee. Dag dames en heren. De schade die de Zeeuwse recreatiesector in het voorseizoen heeft opgelopen door de coronacrisis bedraagt ruim 100 miljoen euro. Dat blijkt uit een onderzoek van het kenniscentrum Kusttoerisme. Zowel de verblijfsaccommodaties als de dagattracties kregen de afgelopen maanden zware klappen. Er is een groot verschil tussen hoeveel schade de verblijfsaccommodaties en de dagrecreatie de afgelopen maanden hebben opgelopen. Je ziet dat allebei hebben het heel zwaar gehad in het voorseizoen. Met name de lockdown, het verbod op toeristisch overnachten, was heel heftig voor de accommodaties. Echt tot 100% omzetverlies natuurlijk in mei, april. De dagattracties hebben ook een heel zwaar voorseizoen gehad. Alleen het effect voor de dagattracties duurt veel langer. Zij hebben echt te maken met alle beperkingen van de 1,5 meter samenleving, waardoor mensen gewoon veel minder gasten kunnen ontvangen. Een van de ondernemers die het momenteel zwaar heeft is Jacqueline van Mil, eigenaar van rondvaartboot De Onrust in Burgsluis. Tot 1 juni hebben we stilgelegen, dus tot 1 juni hebben we geen inkomsten gehad. En we hebben nu heel veel geschilderd, heel veel geschuurd. Sommige mensen zeggen, oh, je hebt lekker lang vakantie gehad. Nou, ik had veel liever heel hard gewerkt. Dat had veel minder energie gekost dan al deze onzekerheden waar we nu nog in zitten. Tot op heden denken we ongeveer dat we rond de €350.000 in omzet verloren zijn. Een deel daarvan gaan we wel weer terughalen, vermoeden we later dit jaar. Dus onze prognoses zijn wel positief. Maar dat is wel waar we rekening mee houden. Dus een winst zal er dit jaar niet in zitten. Er is in het onderzoek ook gekeken naar de prognose voor de rest van het jaar. Rekening houdend met de 1,5 meter samenleving. Het verlies uit het voorseizoen gaat niet meer goed gemaakt worden bij de verblijfsaccommodaties. Dus zij gaan echt met een min afsluiten aan het einde van het jaar. Het zal geen tientallen procenten zijn, maar de marge gaat eraan. En dat betekent dus ook dat gelijk het investerend vermogen weg is. Want ja, investeren doe je vanuit het geld wat je verdient in voorgaande jaren. Als ik kijk naar de dagattracties, dan zijn de verhalen nog wat somberder. Daar gaat het echt om behoorlijke verliezen over het hele jaar. Veel ondernemers hopen hun omzetverlies in de rest van het jaar goed te maken. Dat moeten we dan proberen van de zomer bij elkaar te harken. Maar echt grote aantallen kunnen we niet draaien, omdat we met die 1,5 meter zitten. Dus ja, je kunt ook niet. Normaal gesproken nemen 150 personen mee en dat gaat ook. Ja, nu zitten we op de helft of soms wel minder. Ja, dat is lastig. Ik vermoed zelf dat we uiteindelijk met 20% omzetverlies het jaar gaan afsluiten. Daar hou ik ongeveer rekening mee, 20-25%. Nogmaals, geen winst. En onze investeringscapaciteit is natuurlijk volledig verdampt. En dat vind ik eigenlijk het meest schrijnende. Dat eigenlijk de plannen die je had gemaakt, wij hadden voor dit jaar ongeveer €350.000 aan investeringen gepland. Die zullen toch een paar jaar langer moeten wachten. Ondanks de sombere cijfers zegt 2/3 van de ondernemers erop te vertrouwen dat ze de coronacrisis overleven. Als de huidige maatregelen voortduren tot volgend jaar zomer, dan twijfelt bijna de helft over het voortbestaan van hun bedrijf. Er mogen weer mosselen worden gevist in het oostelijk deel van de Oosterschelde. Dat deel werd ruim een week geleden afgesloten door de Voedsel- en Warenautoriteit, omdat er te veel TTX in het water zat, een giftige stof. Nu is dat gehalte weer gewoon onder de norm. Elk jaar stijgt dat gehalte een tijdje, waarschijnlijk door afweerstoffen die dieren aanmaken. En dan is er nog meer mosselnieuws. Omdat de populaire jaarlijkse mosseldag in Ierseke niet door kan gaan in verband met corona, is een mosselboulevard bedacht. Elke week een soort mini-mosseldag eigenlijk. En dat is misschien nog wel lucratiever. De extra beveiligde gevangenis en rechtbank die in Vlissingen gaan komen, moeten er over 6 jaar staan. Het complex komt op het terrein waar de marinierskazerne had moeten komen. Er zijn op dit moment 2 mogelijke locaties in beeld. De Noordoosthoek of hier achter me naast het MOB-complex. En hier is echt het vertrouwen herstellen is gebaat bij snel bouwen. Snel realiseren. De Zeeuwen moeten zien dat het Rijk het ook echt menens is. Nou vind ik 6 jaar niet heel erg snel klinken. Nee, maar procedures die daaraan ten grondslag liggen en de bouw en dergelijke, dat betekent gewoon dat je toch eventjes tijd nodig hebt uiteraard. Het justitiële complex heeft minder grond nodig dan de beoogde kazerne. En daarom gaan de overgebleven gronden terug naar de gemeente en het waterschap. Naar verwachting rond middernacht stemt de Tweede Kamer over een motie om de Westerschelde-tunnel tolvrij te krijgen.
Dat zou dan nog toegevoegd moeten worden aan het compensatiepakket voor de misgelopen kazerne. Vanmiddag werden door de Stichting Zeeland Tolvrij bijna 30.000 handtekeningen en bolussen aangeboden in Den Haag. De uitkomst van de stemming is niet te voorspellen. En als de motie wordt aangenomen, betekent het nog niet automatisch dat de tunnel tolvrij wordt. De Statenfractie van de SGP wil dat Zeeland op de een of andere manier het geld terugkrijgt dat is geïnvesteerd in het bouwen van een testcentrum voor getijdenturbines in de Grevelingerdam. Zeeland heeft daar bijna 4 miljoen euro in gestoken en het project is sinds gisteren stilgelegd. De projectontwikkelaar heeft geen geld meer om door te gaan en de vergunning is ingetrokken. Het centrum had Zeeland op de kaart moeten zetten op het gebied van waterkracht en getijdenenergie. We begonnen deze uitzending met problemen in de recreatie door corona. Maar zelfs zonder corona kunnen dingen stroef lopen. Kijk maar naar de jachthaven van Stavenisse. De lichtplaatstarieven zijn de afgelopen jaren flink gedaald. Maar toch ligt de haven bij lange na niet vol. We komen nu bijna aan bij de keersluis van Stavenisse. Nou, dat is een negatief punt voor ons, voor de haven. Nu is het ongeveer NAP. Dus er staat er 2,40 meter bovenop de drempel van de sluis. Maar natuurlijk straks met afgaand water, dan staat er soms maar 80, 90 centimeter meer op de drempel. Dus bij grotere schepen met hogere diepgang, ja, dan is het niet meer mogelijk om hier de haven binnen te varen. Plezierboten zijn dus afhankelijk van het getij. Toen de haven in 1685 gebouwd werd, was die keersluis er niet. De vrachtschepen met agrarische producten hadden er geen last van. Die gebruikten de haven tot ver in de 20e eeuw. Hier lagen vroeger de vrachtschepen, je met tafentje en dan met de kerst lag tafentje helemaal vol. Maar Stavenisse werd flink getroffen door de watersnoodramp en het besluit werd genomen om de haven af te sluiten. Door protesten van de inwoners werd dit besluit na jarenlang heen en weer gepraat herzien. De haven mocht open blijven met als voorwaarde dat er een keersluis zou worden gebouwd om een volgende overstroming te voorkomen. Rond die tijd, in 1977, is ook besloten de haven voor de pleziervaart te gaan gebruiken. Toen waren alle steigers nog van hout. Toen lag de haven goed vol. Ik geloof iets van 97%. Nou, toen hebben we op de duur nieuwe steigers gekregen na een hevige brand hier in de haven. Nou, en toen hebben we toch langzaamaan gezien dat het toch een beetje naar beneden is gegaan. De bezetting is inmiddels teruggelopen naar 77%. Maar dat komt niet alleen door de keersluis. Ja, in de loop der jaren zijn er toch oudere mensen de boot verkocht en er zijn geen andere mensen voor in de plaats gekomen. Momenteel leidt de haven jaarlijks €15.000 verlies. Dat neemt het gemeentebestuur voor lief. Maar Jaap Hagen van de ChristenUnie is het daar niet mee eens. Dit is geen blanco cheque voor min €15.000. Wij gaan alles in het werk stellen om dat getal gewoon te reduceren als het aan ons ligt naar 0. Reclame voor de haven moet daarvoor zorgen. De flyers zijn al gemaakt en de website is vernieuwd. Wie weet gaat het haventje daarmee een florerende zomer tegemoet. Ja, en aangeschoven is collega Stefan voor overig nieuws uit de provincie. Ja, te beginnen met lintjes, uitgestelde lintjes. Normaal worden de lintjes natuurlijk uitgereikt vlak voor Koningsdag tijdens de lintjesregen. Maar nu is het allemaal anders vanwege corona. Ja, mensen werden wel opgebeld, maar de lintjes werden niet uitgereikt. En vandaag kon het dan wel gebeuren, zoals bijvoorbeeld hier in Goes. Minder aanwezigen, een livestream voor familie en in plaats van 1 grote bijeenkomst zijn er nu 3 kleintjes. Niet alleen vandaag, maar ook morgen komen gedecoreerden naar de Grote Kerk om hun lintje te ontvangen. En ook dat loopt anders, want de burgemeester mag door de 1,5 meter regel de onderscheiding niet zelf opspelden. Nou mag mevrouw het doen, denk ik tenminste. Heeft ze geoefend? Nee hoor. Nee, dat niet. Ja, en dan komen we nog even terug bij de Hulstenaartjes. Je weet wel, die paaltjes in de binnenstad van Hulst. Ja, die waren te koop, want ze waren weggehaald, hè, zodat de voetgangers meer plek hadden in de stad. Precies, nou, en wat blijkt, er waren veel meer geïnteresseerden dan er paaltjes waren. Honderden reacties kwamen er, zelfs uit Canada. Dus werd er geloot. Ja, want er waren er maar 60, geloof ik, hè? Maar er gaan nog meer paaltjes uit. Gaan ze die dan ook verkopen? Klopt, het is nog niet helemaal zeker, maar de gemeente verwacht wel dat de overige Hulstenaartjes ook in de verkoop gaan. En dan nog iets anders. Zeeland krijgt een Silly Walk zebrapad in Zierikzee. Ja, wat is dat ook alweer? Kijk maar even mee.
Spijkenisse die heeft al zo'n Silly Walk Zebra. En het is allemaal geïnspireerd natuurlijk op een sketch uit Monty Python. John Cleese die rare loopjes doet. En nu is ook Zierikzee overstag. Volgens de initiatiefnemers helpt het in alle stress en haast van de dag om even lekker te lachen bij zo'n zebrapad. Ja, dus de gemeente is overstag ook. Die vindt het een goed idee. Ja, klopt. En volgende week komt hij al in de Maarstraat, in het centrum van Zierikzee dus. Oké, dan stel ik voor dat we daar een camera neerzetten, een verborgen camera. Misschien mij leuk. levert het wel wat op, ja. Dankjewel. De dag begon bewolkt, hier en daar een buitje. Vanmiddag kwam de zon erbij, al werd het niet erg warm, 18 tot krap 20 graden. Morgen zonnige periode en het blijft op de meeste plaatsen droog. Het weekend is bewolkt met af en toe regen en een stevige wind. Hierna een nieuwe aflevering van Trots op Zeeland. Oh. Het is ook schattig, maar het is, voor ons is het lopende band. Ja, precies. Want wij krijgen er zo verschrikkelijk veel. En die moeten dus elke 3 kwartier tot een uur moeten ze gevoed worden. Zo vaak? Zo vaak. Ja, dat zie je nu hier bij Omroep Zeeland. En daarna krijg je het uitgebreide weerbericht van Jules. En kun je je geschiedenis van Zeeland nog eens opfrissen met de Kanon. Fijne avond.